Nog geen foto's? Hey, wacht. Ik kreeg her en der al berichten via de sociale media van goh Jelle, Kolm Watersportdorp, de onthulling van een bord. Dat is wel heel erg saai. Ja, ik geef toe, dat is niet echt ludiek en niet echt spannend. Maar ik beloof jullie, als er straks alles afgerond is en we gaan Kolm Watersportdorp opleveren, nou dan ga ik iets nautisch spectaculairs doen. Beslist. Dat is nu al eventjes een belofte. Wat het wordt is natuurlijk even een verrassing. Waar kreeg de start van Kolm Watersportdorp hoorn? Dit is toch echt een project naar die hart, hè? Ja, dit is geweldig. Dit is ook zo belangrijk voor Kolmerland, maar ik denk ook voor heel Noordoost-Friesland. Een hele mooie watersportontwikkeling. De vaarbereikbaarheid verbeteren van en naar Kolm. Ja, we streven er echt naar om voor het vaarseizoen 2015 alles gereed is. Wat moet er al hier precies nog gebeuren? Nou, we beginnen volgende week met het aanleggen van fiets- en voetpaden rond dit gebied. Dat de mensen makkelijk het gebied van Kolm Watersportdijk kunnen bereiken, ook de voet en de fiets. En we gaan de fiets- en voetgangersbruggen vervangen. Dat gebeurt tot 1 januari. En vanaf 1 januari starten we met het allergrootste project. Dat is de brug over de Tochmalaan. Die is nu 1,60 meter en die gaat naar 3 meter. En daar beginnen we vanaf 1 januari mee. En wat voorzieningen onbelangrijk voor de toeristen? Zal Dirk wat in verhoren? Nou, we proberen natuurlijk voor de vaartoerist inderdaad goede aanlegvoorzieningen te creëren. Stroom, water, dat wordt allemaal gecreëerd. En we proberen natuurlijk ook ons centrum van Kolm zo aantrekkelijk mogelijk te maken voor de toerist. We zijn dus ook bezig met een toeristische route door het centrum van Kolm. Met beeldbepalende gebouwen, historische gebouwen, rijksmonumenten. We maken een prachtige route van, zodat het interessant is om een wandeling de Kolm te maken. Het kost natuurlijk een hele prutte geld, maar je had het vanzelf. Ik kon nijtocht wat het uiteindelijk opsmieten moet. Nou, precies. Kijk, het is inderdaad, het kost heel veel geld. We hebben 2 miljoen euro subsidie van de provincie. Maar als je nu al ziet inderdaad, wat levert het op? Het is natuurlijk altijd lastig om daar een kosten-baten-analyse van te maken. Goh, de kosten, dat is inzichtelijk. Maar wat levert het op? Maar als je kijkt op de duur, als je alleen kijkt hoe de infrastructuur verbeterd is. Nou, en als je al ziet, afgelopen seizoen hoeveel meer mensen naar het centrum van Kolm kwamen. Hoe onze horeca er al van geprofiteerd heeft. Nou, denk ik zeker dat het investeren dubbel en dwars waard is. RTV NL